It's February 2014 and Amsterdam Sinfonietta is celebrating its Jubilee season, 25 years. Part of the celebration is to do a tour over Europe with 12 cities and 6 countries, together with Thomas Hampson as soloist. De aftrap is eigenlijk in Duitsland. Via Duitsland gaan we naar Nederland en steken we de plas over naar Ierland. Zien we Zwitserland, Spanje en Portugal ook nog. Het voordeel van Sinfonietta is dat het een kleine club is. Dus dat je overal waar je komt, gaat het vrij snel. Je zit ruim in bussen, je zit ruim in vliegtuigen. Je zit niet bovenop elkaar. Het is heel wat anders qua energie dan dat je bijvoorbeeld met het Concertgebouw, waar 120 man op je ontbijt en in vliegtuigen ingecheckt in hotels. Is een kleine groep die gewend is met elkaar te reizen, is heel relaxed eigenlijk. Het is een feest om 12 keer te mogen spelen. Het reizen is op zich zwaar. Maar het fijne is van zo'n tournee is dat je verder weinig afleiding hebt. Op tournee ben je gewoon hier om te spelen en dat is het. Dus als je aankomt in een hotel, als je niet al te moe bent, dan kun je gewoon je viool uitpakken en gaan studeren. En denken, vanavond ga ik dit of dat weer een beetje mooier of een beetje passender maken. I feel like we're already 10 days into the tour, but it's only one day. It's fun, it's heavy, it's hectic, it's a family kind of feeling, you know? You're all in this together for 10 days, 12 days, 14 days, whatever it is. Nou, ik vind het heel erg leuk als er nieuwe mensen meedoen en veel nieuwe mensen. Omdat dat is fris bloed. Die brengen altijd nieuwe ideeën, nieuwe speelwijzen mee. En dat houdt het allemaal heel levend. En bij ons is het dus een hele grappige mix van heel veel jonge, nieuwe mensen. Maar ook een soort kern van oude die al heel lang meedoen. Die een soort standaard bewaken. Dat het goed blijft gaan. En die nieuwe die passen daar meestal naadloos in. Die schuiven zo aan en die kunnen hun ideeën erin brengen. En dat zorgt dat het een heel leuke mix blijft. Working with Thomas, because of this clarity that he brings about, we ended up really like an entity, which then could grow as one. And that's very important, that you have this strong personality and then we all sort of hooked into that. And from that it was it was one being and then it expanded. Je kunt wel merken dat je in de eerste plaats met een solist werkt die vaker met het bijltje heeft gehakt. En het fijne is, hij straalt enorm veel goede zin uit en ook heel veel vertrouwen. En ook vertrouwen in zich, niet alleen in zichzelf, maar ook in ons. Hij kent ons, we hebben vaker, 15 jaar geleden wel met hem gewerkt. En een jaar of 10 geleden of 8 geleden nog een keer. En hij vertrouwt ons, dat is heel duidelijk. En ook het vertrouwen dat iets wat op de repetitie misschien nog niet ideaal was, op het concert ook goed zal gaan. Dus hij neemt risico's en heeft er duidelijk plezier in. En dat werkt natuurlijk ook weer heel inspirerend op ons. In ein freundliches Städtchen tret ich ein, in den Straßen lief oder ab. Candy and I got to know each other in 1998. And we saw each other intermittently and even had a couple of concerts together, occasions here in the Concertgebouw, but we always wanted to do another project. And Thomas had asked me at that moment after the concert if we ever worked without conductor, because he likes this concept to work directly together with an orchestra. But I must say she and the Amsterdam Sinfonietta took really the project by hand and came to me. And so we really started working on repertoire and got serious about dates and the project. And I'm very grateful the initiative came from the Amsterdam Sinfonietta. I don't feel like I'm being invited as a soloist to this group, and that's what's really quite exciting. I feel like I'm being invited as a colleague to make chamber music. And since it's vocal chamber music, of course there has to be some point to it in terms of how the vocal expression, how the line works. Hij heeft een prachtige stem en hij
weet zoveel te doen met de liederen. Het is zo goed, het is zo levendig en hij weet absoluut waar de tekst over gaat en welke gevoelens daarbij horen en hoe dubbelzinnig het vaak is. En hij kan dat ook nog zingen. Hoe kun je nou dubbelzinnigheid zingen? Maar hij kan dat. Willem de Bordes is doing all the programming, and he had a lot of ideas regarding the songs that could be arranged with Thomas Hampson, and then we ended up with the Brahms songs and the Wolf and the Schubert being arranged by David Matthews. Dit programma gaat eigenlijk in basis over de emancipatie van het lied. We kennen liederen vooral van de kleine zaal, liederen van Schubert, Wolf, Brahms voor stem en piano. En wat bijzonder is in dit programma is dat we dit lied emanciperen door eigenlijk arrangementen te hebben voor strijkorkest en stem. Dus een heleboel mensen gaan al dit repertoire voor het eerst horen. Alle concerten zijn begonnen met Verklärte Nacht van Schoenberg. En dat zorgt er eigenlijk voor dat je publiek in een soort van hypersensitieve state of mind komt. Het is een werk waarin je als strijkorkest werkelijk alles kan laten zien van je kunnen. Tot de zachtste passages, tot de grofste, de kleuren, solistische passages. En vooral na dit stuk gespeeld te hebben om dan de 4 ernstige zingen van Brahms te brengen, geeft eigenlijk een geweldig, bijna chockerend effect. Dit programma draait voor mij om de 4 ernstige zingen van Brahms en de tekst daarvan. En het is een heel beladen stuk. Het was een beetje zijn afscheid van de wereld, denk ik. En het is een waanzinnig bijzonder stuk en er zijn heel veel mooie opnames van. Dus een van de dingen die ik zelf heb gedaan om voor te bereiden is gewoon veel opnames luisteren en interpretaties luisteren. I listened to the songs with piano a lot, and I checked all the parts also according to that, because David had made a lot of changes. And then I had to basically do all the bowings for the project. I mean, to decide what would work and what wouldn't work, and that was actually a huge amount of work. When you start a program with Verklärte Nacht and the 4 ernstige Gesänge of Johannes Brahms, you're demanding of everyone within hearing distance to pay attention and go inside themselves. It's a deeply personal experience, this music. I think that the Dover Beach is just short enough and just powerful enough, and it just a different kind of musical language that it's a curiosity. It is a very profound poem, and it is also it was born out of a darkness of Matthew Arnold in his own crisis of faith, but in his deepest moment of crisis, very much like Johannes Brahms, he grabs onto this idea of love.
I was asked before what the theme of this program is. I hadn't really thought about it, but I suppose that's it. It is about love. It's about compassion in the world, passion in your life, and belief that the life you live is the life that you are in, is the life that is worthwhile. And I think that's hugely important. The last group are, if you will, postcards or snapshots from that idea in various contexts. Some of them are a little bit more folkslied type, and the other ones are mythological, but they're also essentially about being alive and finding love. Agape, Sappho, amore. So Frühlingsliebe, Gott beherrschte, die verscherste, Erstlingsparadieses Wohl. Vandaag hadden wij hem voor het eerst eigenlijk, dat doe ik nooit, instrumenten meegegeven aan het busje. En dan krijg je 2-3 keer per dag krijg je opeens een enorme schrikreactie van, oh mijn god, ik ben hem kwijt. Ik loop scheef als ik hem niet op mijn schouders heb. Ja, ik vond eigenlijk dat het gisteren bijzonder goed ging. Schoenberg, heel sfeervol, Brahms sowieso prachtig en ook indrukwekkende muziek. En het was echt een heel groot plezier om te spelen. We all saw it as a journey, and which is something marvelous. I mean, it didn't have to be. We didn't already by the first concert have to have a result which would be set in stone. So we approached it all very much with the idea of growing with the program and developing the program as we went along, and seeing, even stretching our possibilities with the program and what we were doing with it. I'm also trying to find the structure. I guess the other thing I think we should just do it is that when in doubt, just move forward. You know, just I'll take care of me. Okay? There's absolutely nothing you can do or should do to save my ass. Right? I've got you covered. Right? So any feeling of like, what's he doing now? I would just get rid of it. Except for I told you specifically to give me some. You know. So just enjoy that. This kind of music making with 20 people of this caliber is incredibly invigorating to me. It's to me a great privilege to be trusted as a soloist, as a singer, to come and work in this kind of environment where we're completely egoless, looking for the same ultimate result for the song, and that's very exciting. And that's the exciting thing that happens when you're eating, sleeping, traveling 24 hours together with a group, and you've all got the same focus, and somehow you don't have the everyday life to distract anybody. I mean, we all know what we're there for. We're all in the same boat, and at the same time you're working with this sort of unbelievable material. I mean, both from the point of view of these poems that you've got and the music, and then you're playing in incredible halls. It's sort of it's an incredibly uplifting experience to go through this with, well, 5 people, and then at the end of it, then you really feel like, my God, you achieved something. But then you sort of, you come back to normal life and you can't find your balance again a little bit. But I
I think it was what I actually expected. It was an incredible journey. And I think we all gained a lot from it. Ich schnell einen. Ich hab noch einen. Jetzt gleich?